door Emilio. Donderdag 23 juni 2016. Het weer voor vanochtend, zon met wolken, met meer naar het westen onweer en daar ook veel wat gevallen in korte tijd, rond bijna weer 40 mm. En in het oosten en in het oostengebieden, daar is het gewoon het rustig vanochtend met temperaturen 23 tot 25 graden. En meer naar het westen zijn de temperaturen wat lager, maar wel rond de 20 à 21 graden. En de wind komt dan vanochtend uit, dus uit het zuidoosten. Windkracht 2 tot windkracht 5. En het weer voor vanmiddag, dan gaat de temperatuur kwik oplopen naar ruim 32 graden. Echt? Ja. Een beetje warm, maar ik word wel afgeblust s'avonds met een paar fikse regen- en onweersbuien. Maar bij ons komt het pas in de loop van de nacht. Yes. Maar eerst komt er nog in het westen en noordwesten. Daar komt eerst de meeste. Daar komt op de onweer vandaan en zo'n storm. Met temperaturen in het hele land, nou niet echt in het hele land, maar gewoon in het oostengebieden, dan wordt het 23 tot 25 graden in het westen. Tot ik al 9, tot ik al op 33 graden in het oosten en het zuidoosten. We hebben vandaag wel het weer. Jij niet weer. En daar, ben je grappen. En de wind komt vanmiddag ook uit het zuid-zuidoost. Windkracht 2 tot windkracht 4. En het weer voor vanavond en vannacht. Ja, begin zon met wolken. Later wolken. En ook weer toenemen met bewolking met onweer erbij. En regen. De temperaturen 22 tot ik al 90 tot ik al 30 graden weer. En 90 tot 30 graden wordt het begin van de avond. En 22 graden op het einde van de avond. En het weer voor vannacht, het begin bewolkt met regen, later op helder met bewolking en weer onweer. De temperaturen 21 tot 22 graden en de 22 graden voor het begin vannacht en de 21 is voor het einde van de nacht. En de weer voor de komende dagen. Morgen ook weer fixe regenwolken, hebben we ook weer wat zon. En dan in het weekend dan komt er iets meer zon, iets veel meer zon, maar ook weer wat regen. Met temperaturen 19 tot 22 graden. Nachten, die gaan wat naar beneden temperaturen. Ja, en die wind komt dan weer uit het westen. Uit het geluid.